Longmee, Pisakapokweg aan de Nagasariweg. Bewoners van de omgeving van de Nagasariweg hebben mij gevraagd om een situatie van de straat te belichten. Omdat wordt gezegd, geen aandacht van DNA-leden, geen aandacht van DR-leden, geen aandacht voor RL-leden. We gaan nu de situatie bekijken. De Nagasariweg is een zijstraat van de Pisakapokweg. En ja, inderdaad, een heel gevaarlijke situatie hier. Ja, waarbij een straatman gewoon een paar planken heeft gezet. En kijk hier, deze. Kijk hier, dit is een plank van 1 meter lang. Look ja. Het is gevaar van halve meter, een kuil midden op de weg. Districtscommissaris, geen señorita, maar Senrita Gobardan. U heeft in het district BO-ambtenaren, RR-leden, allerlei manjas. Zijn die mensen dan voor de vorm of zijn de mensen dan als ceremoniemedewerkers? Als uw mensen niet in staat zijn 1 kub zand bij elkaar te brengen om een gevaarlijke kuil hier te dichten, dan kunnen we zeggen, hey, shame on you jongens. We hebben OW, we hebben RO, we hebben LVV, want het probleem is, bepaalde wegen zijn van de RO, bepaalde LVV, ik weet het ook niet. Dag je, hoe gaat het met u? Is dat ik, maar... Ja, ik ga hieraf. Oké. Ik heb in de tijd, ik weet niet hoeveel hier en daar geappt, hier en daar geappt, alle DR-leden en zo. Mevrouw Harriet is hiervan op de hoogte. Ik heb DR-lid Nibar heeft er werk van gemaakt, dat heeft hij me gezegd tenminste. Ja. En hij zei me, dit geval is al bij de DC, dus hij zei me, een van deze dagen komen ze langs en we blijven wachten. Eén van deze dagen? Ja, mensen komen vastzitten hier. Ik ben gisteren ook gerold met mijn bronchitis erin. Vastzitten? Hier kunnen kinderen eigenlijk ongeluk krijgen. Ja, ze hebben me gezegd, ze gaan een andere, ze gaan nog komen, er worden kokers geplaatst. Zoveel beloftes, meneer Mones, net pas na de verkiezing en niets wordt er gedaan. U mag u nu richten tot minister Riyad Noor Mohammed. We gaan hem de beelden direct appen. U mag je nu richten tot minister Noor Mohammed. We luisteren. Ja, goeiedag minister. Ik wil u graag verzoeken, want in feite is er is al zoveel keren kennis gegeven van dit geval. En we zijn bang, er zijn kleintjes hier in de weg. En zoveel mensen die hier wonen, die alleen gebruik kunnen maken om in en uit te gaan, van hieruit. En als deze weg... Ja, is het een lanti dan of particulier? Nee, het is een particuliere weg. Ja. En we hebben zoveel instanties benaderd, de mensen die daar bouwen. Ze hebben als eerste hebben zij er werk van gemaakt, BO-kantoor, daar hebben ze hun nieuws gegeven. Maar die mensen blijven steeds zeggen, we zijn op de hoogte. Op de hoogte zijn is niet belangrijk, je moet iets komen doen hieraan. U wil en een oplossing? Het is al meer dan een maand en het is net zo gebleven. Een maand? Meer dan een maand, het is al bijna 6 1 weken. mei, zo'n gevaarlijke situatie. Het kan niet zo blijven. Het is iets van de overheid. Het is niet van ons dat wij het moeten gaan maken. En we maken er gebruik van. Straks wanneer dit stukje helemaal wegvalt en we kunnen niet eruit, dan gaat niemand rekening houden wanneer we niet over straat kunnen of niet naar het werk kunnen. Dan gaat niemand rekening houden. Wat gaat er dan gebeuren? Gaan ze pas komen wanneer er een auto helemaal gestort is in het water? Gaan ze daarop wachten? Wie gaat mijn auto dan vergoeden als ik hierin terechtkom? Nee hoor, dus echt, het is gewoon verschrikkelijk het wachten lang op zich. Is er geen geld meer voor onderhoud van het land zelf? Dan weet ik niet waar. Ja, dan weet ik niet waarvoor we zoveel belasting betalen, meneer Moens. Echt waar. Want we betalen te veel belasting. U vraagt naar 1 kubieke meter zand. Ja, maar ik heb begrepen dat waarschijnlijk die koker ook kapot is of zo. Maar ze moeten komen kijken. Zij zijn de instanties die moeten komen kijken wat er aan de hand is en hoe ze het kunnen oplossen. Het is niet ons werk. Goed, dank u wel. Alles goed?
Ze hebben niet gemaakt, ik heb een plek. Als ik kom, dan ga ik het zeggen. Een drukte voor commissariaat Nikeri. Is je dat Fabi? Ja. Sana drukte. Pakket prati? Pakket de Prati was hier. Het is een slechte pakket. Wat is meneer Kisunzing? Je ziet me herkennen jullie aan je bril. Maar goed, Dwarka. Aha, wat is hier Wat niet? ik wil zeggen is dat er hier een stukje slechte organisatie is. Er zijn zoveel mensen hier. Je kan dit ding niet centraal doen. Er zijn resorten in dit district. Ja. Waarom gaat dit ding niet via resorten? Ik bedoel, nu is het landbouwtijd. We moeten ook zo, we moeten draineren. Alles wat er ook moest doen. Ja. En ik bedoel, dat kom je tijd hier zitten voor conselen 1, 2 uur. Ik sta bij een uur hier. Ja. Ik ga ervan uit ook. Er zijn zoveel personeel gedaan. Waarom moeten 1 of 2 mensen niet werken? Er zit als een morobuto. De organisatie is slecht. Dat nou staat Maar niet. minimaal begrijp, waarvoor bent u hier meneer Dwarka? Om me pas aan te vragen dat we misschien een weekend, omdat ik persoonlijk weekend moet oogsten. Ja. Dus dan kunt u begrijpen, als die combijnholder me belt, Ja. pick-up ik gewoon dat mee goed door. Ja. En ik doe landbouw op 2, 3 plekken. Ik doe aan de Van der Ribbelen, Quarantijnpolder is mijn uiterlijk en Klarapolder. Dus dan moet ik mij treffen. En ik bedoel, aan een Miwang, Ja. er zijn een aantal mensen hier die hetzelfde zijn. Er is zo'n rij van die Zij taki meneer, zij taki meneer, zij taki. Me aku travel tu ba, me aku Ja. me nak kelas ni money bekas school tu money aku update the store. Ja. Lanti money update store, me money store update. If me nak kono wasu mana gimi. Dus je vindt dat dit na lasting of Ay, no, lasting? last thing na harmi ya. Belasting. Last thing itu ja. Doe de Safia de Resort to BUSD. Is the lockdown, the school to grab me. Ja. I heard that they make them so is there that ma hormi. Ja. Na si siro man tene ma lose me. En is wat dat je bij takik ba wal bigi terug in die programma toch? Daarom wil ik het herhalen. Ja. Het lockdown voor een gevaar voor Ja. zowel de boeren Ja. als de transporteurs, Ja. als de mensen die in de particuliere sector werken, Ja. de winkeliers. Ja. Ja, ze moeten ophouden met dat lockdown. Strengere maatregelen voor overtreders. Ja. Want je brengt het hele economie in het gevaar. Kijk wat er nu hier gebeurt. Kijk, vult u maar dat. Ja, ja, ja. Hè? Iedereen is hier. Ja. Hallo? Dat na Ramjan me herken in Barba, amais na Rachi. Is je bijna alalang ba or me herken? Maar vijf in een systeem dan? Vijf in een systeem? Het systeem dat we ook zijn de rasolde. Aha. Zijn de zomer rasolde. Zijn de zomer rokomande teki. Ja. Je kan korting ala rasol. You teki sa kapira you rasol. Dus eigenlijk, you know, Eigenlijk, de wansi ala landbouwer ja meka rai ku jaso gumite hoyo. bisap tak 1300 landbouwers de. Ja. Ja. Da ala semua muskal tanam Alla ja. 1300 moest ik Muskal tek ja kapira. Dus vandaar dat ik het zeg, het lockdown vormt wel een achteruitgang, echt achter voor onze economie. Ja. In plaats van het lockdown, laten ze andere maatregelen treffen voor de overtreders. Strengere maatregelen. Want het lockdown, die Ja. brengt niet alleen de landbouw in gevaar, Ja. ook de mensen die in de particuliere sector werken. En de taxihouders, de pick-up houders, de truckshouders. Ja. Als we moeten werken op zondag, niet moeten werken op zondag, wie gaat ons betalen? Maar waar gaat die landbouwer en die andere particulieren het geld krijgen dan? Voor een buis. Begrepen. Daarom wil ik vragen, en we vragen ook over negatief management. Treffen jullie een andere maatregel voor de overtreders Ja. dan de lockdown die de totale gemeenschap schaadt? Het schaadt ook de economie van het land. Maar jij zegt, moet de regering de landbouwers vrij brief geven of vrij spel geven? Het is niet alleen de landbouwer, iedereen die in de particuliere sector werken. Als ze zaterdag niet en zondag niet werken, worden ze niet betaald. Wie gaat hen betalen? Het enige wat er gedaan moet worden, de overtreders van het COVID-19, strengere maatregelen toepassen aan die personen. Thank you. Meneer Dwarka, u bent van landbouwersorganisatie. Nee, ik ben niet in de organisatie. U bent als persoon, als Nee, privé. ik trek meestal dingen. Ik trek meestal dingen. Maar wat is de oplossing in deze dan? De oplossing Wat zou wil zijn- deze meegeven? Ik wil niet zeggen dat ik tegen die lockdown ben. Ja. Dat is goed. We moeten denken aan onze gezondheid. Ja. Maar doe dat ding niet te centraal hier. Breng de dingen naar die resort. Dan hoeven die mensen van hier naar niet hier te komen. Ja. Die mensen van Nani moeten niet hier komen. Ja, Dat is oké. mijn punt. Oh, dus niet dat je contra lockdown bent. Nee, ik ben niet contra lockdown. Dat is goed. Maar ik Maar bedoel, u wil uw dag hier niet dat ding is verliezen. te centraal. Ja.
Je hebt district Konja. Net als die heren zeiden, en nu zijn je al 1300 landen. Je valt dat mijn Konja nou fout. Maar dat was ik hier. Maar dat zit als je lockdown zou zijn, dan je de situatie strijd. Oké, If lockdown no bude, als de situatie is en dan kon je nog bevinden. correct. Iedereen moet zich houden aan de COVID-regels. Wil je zich niet houden aan de COVID-regels? Gewoon een zware straf krijgen. Maar houd geen lockdown. Abu. Je brengt geen meer. Nee, ik begrijp het. Maar mijn punt is, waarom dit ding centraal? Waarom niet van hier zorgen? Als Jonas zegt dat zijn 1300 landbouwsector. Als al die 1300 vandaag hier belanden, wat gaat er gebeuren? Nee, u wordt niet gefilmd. We filmen meneer Dwarka. Nee, u wordt niet gefilmd. Oké, ik hoop dat discussieer voor Omdat laatnya sorgen bung. Ingat kita lang mumuna na Ang pada ito tayo ng kaks. Nagpapatay nga lupa. Ini pak. Wat zegt u meneer? Antwoord, u bent al 24 uur. Ja. Oké, en u kunt nog niet antwoorden, u bent ook landbouwer. Dus vandaag is de tweede dag dat u hier bent. Ya to yo dinen tidak datang maring teka sambaga. Dan transfer price ko saka. Ja, Transfer price ko fokolulu. dus eigenlijk is het tijdrovend, meneer Dwarka. Stay through wat en koste op de bondes. Ja. Is dat wat dan door de kolio voorbeeld. Yo mayal leptide. Ilo malibet tamaram mata ufana uklari. As landbouw na secondatorium do. Dat zo apa di tasri big ba. Ya kan di combine man extra moeten betalen. Apa di nanti you price amiri man el yok. Begrijpt u dus? 25 mei, de 5 kandidaten van VHP Nikeri hebben we gehad. Harriet Ramdin, Nisa Chakri, Mohamed Gauri, Stephen Matsaleh en Jitendra Kalu. 4 zijn gekozen en ten tijde van de propaganda de verkiezing veel geruis dat Nisa Chakri, nadat ze de winst zou hebben behaald, Nikeri vaarwel zou zeggen. Vandaag zijn we hier. Centrum van de VHP, alwaar het secretariaat van Nisa Chakri. Dus we gaan daarover praten met de DNA-lid Nisa Chakri. Middag. Nisa Chakri, ik ben bezig met cliënten. Hè? Nee, Ja. 30 seconden meneer Mones. Ja, dus wat zijn cliënten van u Ja, de situatie met u komen bespreken? Ja. Goed. Ik ben er zo. Even 2 minuutjes. Ja, goed Nisa, ik heb gezien dat je staat met een paar cliënten hier. Ik ga op een afstand zitten. Misschien kan je gemakshalve, als u wil, uw maatschapje beneden zeggen. Ik ben toch op een afstand. En ik weet, qua stem heeft u geen problemen. En aan de rechterzijde van u hebben wij mevrouw. U bent mevrouw? Bax Abida. Bax Abida, no? Geweldig. U bent van het ziekenhuis? Jawel. Oké. Zie je dat ik mijn mensen ken? Precies, Oh, ook een RR-lid. Geweldig. Nisa Chakri, ik heb het in mijn inleiding gezegd. De dame, Smabe Taki van na de verkiezing, na de winst, Futsi Paramaribo. En vandaag uw secretariaat hier. Vertelt u mij meer. Nou, dank u wel meneer Mones. Inderdaad, je hebt het ook op Facebook gezien. Ja. En daarom dus dan dat ik hier ben. Inderdaad, ik heb aan mijn Nigeriaanse broeders en zusters beloofd dat ik niet wegga. Ja. Ik ben een Nigeriaan en ik ga hier blijven. En een van de beloften die ook was dat Ja. ik mijn eigen secretariaat zou gaan openen. Ja. En het is al zover. Eigenlijk zijn we al vanaf augustus operationeel, maar we hebben geen reparie gegeven. Maar uiteindelijk is het dus dan toch hoog tijd dat wij ook de gemeenschap informeren dat we hier zijn. En dit is het VHP-centrum, een kleine ruimte die ik heb ingericht als mijn kantoorruimte, waarbij ik dan ook 2 dames heb genomen die gaat werken. Het zijn vrijwilligers die het werk doen met een bedrag die ik ze wel betaal. Maar het is, ja, in zo'n dure tijd zou ik het ook niet zeggen dat het is wat ik hun moet geven. Maar ze zijn toch blij.
met het bedrag. En ze zijn er hier, ze werken voor mij. Ze zijn vanaf maandag tot en met vrijdag, vanaf 10 tot en met 3, half 4 sluiten ze. Half 4, 3, half 4 zijn ze. En ze houden al het administratiewerk voor mij. En mijn telefoonnummer, dat heb ik ook iedereen doorgegeven. Dus als er apps, berichten zijn, die krijg ik dan. Er is een telefoonnummer ook aangegeven waarop ze ook kunnen bellen. Staat daar ook aangegeven. En ik ben gewoon bereikbaar voor mijn Dus mensen. u bent eigenlijk nu ten dienste van het volk. Klopt. En wanneer u niet hier bent, dan hoe wordt het Wanneer ik er niet ben, Ja. dan zijn de dames, Ja. secretaris, dames Ja. die ik het genomen heb. Zij noteren het alles. We hebben een formulier waarop ze alles invullen, de gegevens van de mensen opnemen. Er zijn een aantal mensen die gewoon persoonlijke gesprekken willen hebben. Ook dat noteren ze en wanneer ik terug ben, dan bel ik ze. Wanneer ik van de DNA terug ben en ik in Keri ben, dan bel ik ze op. En dan, zoals u het ook net hebt gezien, er zijn ook sommige mensen die niet vooraf melden, maar dat ze gewoon spontaan ook binnenkomen. Ja. En als ik er binnen ben, dus dan zit ik ook aan te horen wat de klachten zijn, wat de problemen zijn. Om het dan verder aan te kaarten. Nogmaals, wat ik wel heb gehad, meneer Moenes, en ik wil het niemand voor de gek houden en ik zeg het nog eens. Er zijn een heleboel brieven die wij binnenkrijgen voor sollicitatie. Mensen die willen werken. Ik kan het best wel begrijpen. Er zijn te veel mensen die werk zoeken op dit moment. En mijn regering dus die heeft beloofd dat ze zeker zullen werken. Dat we zeker zullen werken aan het creëren van werkgelegenheid. Maar ik ben niet de instantie die in staat is om werk te geven. Ik zit niet in de uitvoer. Wij DNA-leden, we kaarten de problemen aan en ik neem het ook mee. Ik heb een statistiek voor mijzelf ook gemaakt. Hoeveel brieven wij binnenkrijgen, wat voor werk het gaat. En dan probeer ik dus dan dat door te geven aan de desbetreffende instanties die belast zullen zijn met het creëren van werkgelegenheid. En ja, dat is het. U bent DNA-lid gekozen, VHP'er. Bent u alleen voor de VHP'ers hier? Ik ben voor de totale Surinaamse samenleving, maar in het bijzonder voor de Nigeriaanse broeders en zusters. U gaat niet willen geloven, meneer Moenes. Ik krijg zelfs telefoons vanuit Wanica, vanuit Kommerwijnen, vanuit Para. Ik heb vandaag nog een stuk van Para moeten afhandelen. Ja. Maar het komt omdat, misschien moet ik een keertje echt een uitgebreide interview aan u afstaan hoe het parlementaire werk in elkaar zit. Er zijn commissies binnen het parlement, waarbij dus dan je vaste commissies hebt in de Nationale Assemblée. En ook het werk een beetje vergemakkelijk wordt. Bijvoorbeeld als ik een bepaalde probleem heb op een bepaalde gebied, dan probeer ik het te sturen naar de mensen die dus in de vaste commissie van zo'n ministerie zitten. En dan gaat het een beetje stukken makkelijker om te communiceren ook met de minister. Want je moet ook begrijpen, als alle 51 leden steeds allemaal op het deel van de minister zullen gaan, gaat het ook niet efficiënt werken. Dus je hebt commissies en dan proberen we dus dan zo ook met de commissies te werken. Ik ben persoonlijk van sociale zaken. Ik zit in sociale zaken en buitenlandse zaken en een aantal toehoorders van de commissies. En daarom dus wanneer er bepaalde problemen van de mensen aangekaart worden, dan moet je ook gewoon open zijn. Het maakt niet uit. Ik heb het altijd gezegd, het gaat niet alleen om Nikeri, maar het gaat om Suriname. En je zit in het hoogste college van de staat. Het is geen hoogste college van Nikeri, maar het is het hoogste college van de staat waarin je zit. En die verwoordigt jouw district. En we moeten het gewoon ons werk doen. Ga dichterbij komen, dan pak je dat geluid van haar Ik op. heb hierover ook de vraag gesteld in de Nationale Assemblée aan de minister van LPV. Ja. En er is een formulier inderdaad die dus dan opgehaald moet worden op dichtstbijzijnde LPV-kantoor waar de mensen hun reisvelden hebben. En je moet het gewoon invullen, de formulier, en dan lever je ook in bij de desbetreffende dichtstbijzijnde kantoor van LPV. En er wordt een berekening gemaakt aan de hand volgens mij van per hectare hoeveel liter benzine of liter per brandstof als compensatie gegeven zal worden. Er is inderdaad een beetje ruis in de samenleving. Wie gaat eigenlijk de compensatie krijgen? Is het de machinehouder of is het de boer, de landbouwer zelf? Ik heb hierover ook wat verheldering gevraagd. En de minister die heeft dus duidelijk gezegd tegen mij dus dat het eigenlijk de landbouwer is, de persoon die dus die de arealen beplant,
die dus dan uiteindelijk de compensatie gaat krijgen, omdat de klachten ook mij hebben bereikt dat nadat de machinehouders, nu is het Oosttijd, vooral de combinehouders, dus dan heb ik het over de combinehouders, dat zij dus nadat zij het hebben gehoord, dus dat er een 1 SRD verhoging is, dat ze dus dan gelijk hun prijscalculatie hebben gemaakt, waar ze dus vroeger een voorbeeld 1000 SRD namen voor per hectare, nu dan 1250 daar in de buurt nemen voor per hectare. Dus als het ware, de combinehouders of de machinehouders, dus de prijscalculatie al gemaakt en de verhoging al doorberekend op de landbouwer. Dus dat is het als het ware dat de landbouwer dus die compensatie moet krijgen op het aantal plantenareaal. En natuurlijk moet de LPV dus nagaan of de persoon werkelijk zoveel hectare heeft beplant. Het moet ook niet een wilde situatie worden. Begrepen. Adin, je bent toevallig ook hier. En dan moet ik met jou praten als landbouwer. Gaat het werken? Hoe kan het? Kijk, het moet naar de boeren toe gaan Ja. en niet naar de machinehouders. Ja? Die brandstof moet naar de boeren toe gaan. En dan weet die boer van, jij, kijk, wat zo even Nisha aan naar voren heeft gebracht. Dat de combinehouder zijn loon heeft berekend. Ja. En die man gaat zeggen, Maas, ja, ik oogst het voor zoveel af voor jou. Ja. Want de brandstofprijs is verhoogd. Ja. Dan kan de boer zeggen, van luister nou, hoeveel liter brandstof ga je verbruiken om mijn areaal af te oogsten? Dan kan ik je compenseren, maar die prijs moet anders zijn. Ja? Maar andere vraag wil ik ook stellen, Nisha, misschien ben jij hier. Nisha, geldt dit voor de komende seizoen? Deze compensatie of afgelopen seizoen? Gaan die mensen compensatie krijgen voor de combine en voor de komende crop of afgelopen crop wat ze al ingezaaid hebben? Daar is bij mij valt dat niet goed. Dus voor de duidelijkheid moet als u dat naar voren kan brengen. Oké, kijk. Wat ik als informatie heb is dus dat de rijstboeren nu al bezig zijn met hun met het afoosten, met hun oost. En de prijs die ze nu betalen voor benzine is al verhoogd. Ja. Dus met een nuchtere stand zou ik zeggen dat het nu al moet ingaan, want je moet betalen. Want je bent nu bezig al kosten te maken. Ik wil wel even wachten op de officiële berichtgeving van het zijde van het ministerie van LPB. En laten wij ook afwachten op het officiële bericht. En dan horen wij wat het wordt. Kijk, ik geef je een voorbeeld. Toch? Laten we zeggen, ik had mijn areaal verhuurd. Voor afgelopen seizoen had ik mijn areaal verhuurd. De huurder heeft ingezaaid en gaat hij nu straks oogsten. Olieperiode, dus die compensatie, dus heffing op brandstof is pas gekomen. Die man heeft recht nu op brandstof voor die compensatie. Maar nu verder te gaan, dan ga ik het weer beplanten, dan moet ik die andere deel krijgen. Want als de huurder nu zegt, ik moet de hele acht nemen, want ik had het bepland, dan ga ik als verhuurder niet de verliezer zijn, toch? Want ik moet die brandstof nu krijgen om verder te verwerken. Mijn areaal verder te verwerken. Bewerken je voor Ja, voor deze komende seizoen, want dit is pas geïmplementeerd. En wat die boeren al gedaan hebben, dat is in de goedkope brandstofperiode. Oké. Water kunt u overal krijgen, maar als het gaat om gezond en kwaliteit, dan kiest u rainbowwater boven alles. Water drinken 2 tot 3 liter per dag is gezond. De districtscommissaris van Nikeri, Shenrita Gobardan, is voornemens om Nikeri hermetisch af te sluiten. Het is vakantieperiode en is gebleken dat haast elke weekend
Vele stedelingen komen richting Nikeri. Een vertier, ontspanning, veiligheid, alles heb je in Nikeri. En Nikeri heeft meer dan 115 appartementen die vaak, vooral in de vakantie, bezet zijn. Dus de DC is voornemens om alle stedelingen in Paramaribo te houden. Dus Fotomang zegt de DC, u wordt opgeroepen om thuis te blijven. Ze wil Nikeri afsluiten vanaf post Burnside. Dus niet onnodig komen naar het district. Wij hebben nu 7 coronagevallen en we willen niet meer. Dus dat is de strategie van de districtscommissaris. Niet boos worden, stedelingen. De DC is voornemens om haar Nikerianen te beschermen tegen elk vorm van corona. Wanneer we ook luisteren naar het corona-team of COVID-team, hoor je: eet gezond, eet veel fruit, eet veel groente. Dan heeft u een werk-corona-team, COVID-team, press-team. Geef de personen, de gezinnen, de huishoudens die getroffen zijn, elke maand die corona, die COVID-injectie van SRD 1500 per maand. Daarvoor zien we manjap zo groente, daarvoor zien we manjap zo fruit. Maar nu zijn mooie praatjes, voldoende groente, voldoende fruit. If je na money, if je na roko, asan lopen mis. Want particuliere sector, lockdown, total lockdown is lockdown. If je no roko, land in is orgoyo. Maar voor de ambtenaren is het wel goed. Des te meer lockdown, des te beter het is voor de ambtenaren. Maar kortom, mijn mensen, de DC Sanrita Goberdan van Nikeri roept op stedelingen Tana Oso. Appartementhouders van Nikeri, no look no more aan money, maar look aan gezondheid boven alles. Dus de appartementen voorlopig niet verhuren. En als u water wilt drinken, is Rainbow altijd helder de oplossing. Heeft u nieuws te vermelden? Bel, app 4x8 900.